Ik ben Theresa. En ik ben Marit. Wij zijn op het scootje geweest. En dat is heel leuk. Ja, dat is heel leuk. En hij is toen van de galg bij de voorkant van het water geplaatst. En wij mochten in het scootje. En ben ik naar de klokkenmaker geweest. En daar mochten wij een klokboekje. We kregen daar een rondleiding. En we mochten al je vragen stellen. Hoi, ik ben Marije. En ik ben Ingrid. Wij hebben allemaal leuke dingknutsels in de Fries Kwieken. En dan ben ik nog heel soort ding geweest. Wij hebben deze ik maken, dat hebben jullie te maken. En dan ben ik naar het scootje geweest. En die was zo hoe ze het scootje verplaatst naar de andere kant. Hoe de brug in. En dan ben ik naar de klokkenmaker geweest. En dan mochten ik allemaal vragen stellen. En allemaal klokken bezinnen. En dan ben ik reizen die kwamen in de klas. En die... Oh